We gaan nu verder met Roda JC FC Groningen. Met Roda is het sukkelen tot nu toe. Die 16e plaats op de ranglijst, dat is dus gewoon onder de nacompetitiestreep. En daar was toch echt geen rekening mee gehouden in Kerkrade bij het begin. U hoort vanuit Zuid-Limburg Jan Roelfs. Scheidsrechter Van de Velde uit België heeft gefloten voor de aftrap van Roda tegen Groningen. Ook hier een minuut stilte vooraf geweest vanwege het overlijden van Theo Bos. En Groningen dus in de witte shirts met Kwakman en De Leeuw op zoek naar Texera. Hij dus in de punt van de aanval. Geen Zeefuik. Die is ziek. Maar zit wel op de bank. Zou nog kunnen invallen. Malky, duwtje. Maar het mag. Donald. De Moesje. De Moesje. Aardig. Heel aardig. Hohoho. Wat heet. Wat een doelpunt. In dit geval geen Malky. In de eerste minuut. Maar De Moesje. Die andere spit van Roda. En wat een droombegin voor de ploeg van Ruud Brood. En wat een prachtig doelpunt van De Moesje. Tweede doelpunt in het Roda-shirt. Donald. De Moesje had meer ruimte. Maar Huppert is een hele goede optie. En Huppert scoort. Zoveel kansen krijgt Roda niet. Maar als het dan een mogelijkheid is, na een fout van Lindgren, is het Huppert die die mogelijkheid weet te benutten. En is het 2-1 voor Roda. Lindgren laat de bal van de borst ketsen. Donald weer met de assist. Net zoals bij de goal van De Moesje. En nu is het Huppert die door de benen speelt van de onfortuinlijke doelman van Groningen, Marco Bizot. Montaigne. Montaigne. De bal stuit het alle kanten op. Zo slecht is het veld bespeelbaar. Maar Montaigne vindt De Moesje. En De Moesje met zijn tweede doelpunt. Uitstekende actie vanaf de rechterkant van Montaigne. Groningen krijgt de bal niet weg. Het paasje binnendoor van Huppert. Montaigne wacht, kijkt en ziet De Moesje. En die kan eigenlijk heel simpel intikken. Perfecte aanval van Roda. 3-1 voor de ploeg van deze trainer, Ruud Brood. Van Kieftenbelt. Hupperts, ruimte ligt aan de linkerkant. Maar ook bij Donald. Malky smeekt om de bal. En Malky krijgt de bal. En Malky scoort. En zo is elke kans een doelpunt in deze wedstrijd. Het is niet te geloven. Weer perfect uitgespeeld door Roda JC. Donald kijkt. En ziet Malky en die mist zo'n kans nooit. Punten 4-1 Roda thuis tegen Groningen. Ja, als je bij Roda in het stadion komt, dan moet je bij de eerste minuten erbij zijn. Geen Malky dit keer, maar jij? Precies. Ja, nou ja, gelukkig. Maakt niet zoveel wie je maakt. De eerste minuut een doelpunt maakt, is het ook lekker. Ja, het Parkstad, Limburgstadion, maakt zich op voor deze geweldige finale. Deze geweldige eindstrijd tussen Roda JC en Sparta Rotterdam. Liesveld Tost met Niemendaal en Malky. Liesveld die deze jaargang Roda drie keer heeft gefloten. Drie keer werd dat een gelijkspel. Vrij recent werd het hier nog tegen Vitesse 3-3. Na een 3-0 achterstand voor de thuisploeg. En een gelijkspel met goals zou vandaag funest zijn voor de ploeg uit Limburg. Na de 0-0 in Rotterdam. De wedstrijd is begonnen. En de trap gaat vooruit via Flederis. Richting Malky. En dit is het moment om te gaan wisselen. Eerst de wissel van Roda JC, waar Bonaventia eraf gaat. De controlerende middenvelder. En daar komt dan de man waar heel veel hoop, zo niet alle hoop op gevestigd is. Flederis. Van Boksel, handje in de rug van De Moesje. Genoeg voor een vrije trap. Nou, hier heeft Roda werkelijk niks te klagen.
In de eerste helft dus net niet. In de tweede helft creëert de thuisploeg behoudens die ene mogelijkheid voor de Beulen niks. Moet het dan komen uit een vrije trap? Een vrije trap van Flederis. Pellas weet waar hij de bal kan verwachten. Flederis. Ja, 1-1. Hij dus. In de 73ste minuut. En het geloof, ja natuurlijk, is volledig terug. Het geloof dat er al die tijd nauwelijks is geweest en toch geklopt. Pellas, ja, wat kan je eraan doen? Wat kan je hieraan doen? Niks. Helemaal niks. Dit is de klasse van Marc-Jan Flederis. Hij geeft zijn ploeg een zetje in de goede richting. Maar dat mogen we misschien toch ook wel zeggen. Een vrij gemakkelijk gegeven vrije trap. En met deze 1-1 hebben ze nu een tweede goal nodig. De overwinning nodig. Om in de Eredivisie te blijven. En waarom zou dat niet lukken uit opnieuw een vrije trap? Liesveld maakt de balans op. En kijkt even wie er allemaal geblesseerd zijn. Ja, Van Boksel vergrijpt zich aan Malky. Die daarna nog even vervelend reageert trouwens. Malky staat daar nog bij. Maar er is maar één kandidaat voor deze vrije trap. Ja, zo gaat het hard met de tijd. Nog een half minuutje officieel. En Flederis dus. Marc-Jan Flederis en 2-1 voor Roda JC. Omdat Pellas die bal in de andere hoek verwacht en daar dus ook naartoe gaat. En Flederis houdt Roda dus in de Eredivisie. Wat een ontknoping zeg. Wat een ontknoping. Ongelooflijk. Het lukte maar niet. Met combinaties via het veldspel. Flederis doet het tot twee keer toe uit de vrije trap. Door het oog van de naald. En het oogje was zo klein. En Sparta was zo dichtbij. Ze staan daar met z'n drieën. Drie gele shirts, dan lopen ze weg. En Pellas gokt. En gokt verkeerd, want hij stond daar. Hij stond in die hoek. En loopt er weg. En Flederis in extase. Danilo. Is het afgelopen na deze trap? Het is dus afgelopen na deze trap. Ik kan het niet geloven, Ten Kate. Wat was hij dichtbij? Wat was hij dichtbij in stunt? Het verliep allemaal volgens plan. Met zijn tactiek. De snelheid voorin. Achterin de pot dicht houden. Roda creëerde weinig. Creëerde niks. Sparta leek af te stevenen op de Eredivisie. Na 3 jaar Jupiler League. Maar Brood heeft Flederis. En Roda blijft erin. Nu de wedstrijd na 2 keuringen van Nijhuis toch is doorgegaan. En daar is het onmiddellijk raak. Het is onmiddellijk raak. Via Malky. Na 13 seconden. Hier is De Loge met de eerste voorzet van de wedstrijd. En hij krijgt een herkansing na de fout van Everton. En het is gelijk een doelpunt voor Roda JC. Balverlies en daar meteen een goed schot. En de goal ook van Malky. Na het schot van Flederis. Flederis achter de bal en natuurlijk zal De Moesje het mikpunt worden. Daar De Moesje, Malky en daar de goal. Danilo met 2-3. Bonaventia. Sinou geklopt en daar wordt binnengekopt door Lewandinski. Het is 2-0 voor Roda. Bonaventia. Daar wordt de bal teruggelegd en Lewandinski torent boven iedereen uit.